Je luistert naar een Abel Classic. Elke woensdag en zaterdag verschijnt er een nieuwe aflevering. Volg ons in je favoriete podcast-app. Laat een review achter en mis geen enkel luisterverhaal van Abel. De zon die plotseling verdween. Voorgelezen door Willem Voogd. Op een mooie dag was de kip maïskorrels aan het eten toen het opeens donker begon te worden. Wat gek, zei de kip. Er zijn geen wolken te zien. Waarom wordt het toch steeds donkerder? Toen de kip omhoog keek, zag ze iets vreemds. Het leek net alsof er een stukje van de zon verdwenen was. Iemand heeft een stuk van de zon opgegeten, dacht de kip. Ze rook onraad, werd bang en rende zo snel als ze kon naar een beschut gedeelte van de tuin. Ik moet dit de haan vertellen. Haan, er is iets verschrikkelijks gebeurd, zei de kip. Iemand heeft een stuk van de zon opgegeten. Ja, val me niet lastig, antwoordde de haan. Zie je niet dat ik aan het zingen ben? Je kunt beter stoppen met kraaien, haan. Kijk omhoog. Riep de haan geschrokken. Wat is er gebeurd? Is iemand de zon aan het opeten? We moeten de eend vinden en onmiddellijk dekking gaan zoeken, zei de haan. Omdat ze bang waren, renden ze allebei weg, zo snel als ze konden. De eend was rustig in een vijvertje aan het zwemmen. Eend, eend, zei de haan. Er is iets vreselijks gebeurd. Val me niet lastig, antwoordde de eend. Zie je niet dat ik aan het zwemmen ben? Zo kun je niet rustig zwemmen, want er is niets om gerust op te zijn. Kijk omhoog. Riep de eend. Wat gebeurt er met de zon? Iemand heeft een stuk van de zon opgegeten. De eend zwom snel naar de kant en kwam op het droge. We moeten het varken waarschuwen. En ze renden allemaal zo snel als ze konden weg, omdat ze zo bang waren. Het varken lag te baden in de modder. Varken, varken, er is iets vreselijks gebeurd, zeiden de haan, de kip en de eend. Val me niet lastig. Zie je dat ik het heel druk heb met in de modder rollen, antwoordde het varken. Daar kun je beter mee ophouden. Kijk omhoog. Het varken keek omhoog en zei... Oh, dit is niet goed. We moeten de geit waarschuwen. En weg waren ze. Allemaal renden ze zo hard mogelijk omdat ze bang waren. De geit was een bloem aan het eten. Geit, zei het varken. Er is iets vreselijks gebeurd. Ja, laat me met rust, antwoordde de geit. Zie je niet dat ik een bloem aan het eten ben? Kijk omhoog, zei het varken. Riep de geit. Wat verschrikkelijk. De halve zon is weg. De zon is gestolen. Iedereen was zo bang dat ze stil bleven staan, zonder te weten wat ze moesten doen. We kunnen hier niet gewoon blijven staan en niets doen, zei het varken. We moeten iets doen, zeiden de haan en de kip. Maar wat? Moeten we wegrennen, verhuizen, een hol graven? De haan zei... Ik kan niet zonder het zonnelicht. Kukkeleku. Het varken zei... Ik ook niet. Wie droogt de modder op mijn vel dan? De kip zei... Laten we de zon zoeken. Alle dieren draaiden zich naar dezelfde kant waar... een schildpad stond die hen probeerde te kalmeren. Maak je geen zorgen. Niemand eet de zon op. Kukkelekoe, zei de haan. Dat kan je wel zeggen, schildpad, maar ondertussen zien wij slechts een klein stukje zon. De schildpad ging kalm verder. Het is een eclips. Dit gebeurt soms, maar heel zelden. Het varken, de geit, de haan, de kip en de eend werden steeds banger. Een eclips? Wat zou dat zijn? Is dat geheimtaal van de schildpad? Hoe wist de schildpad iets wat zij niet wisten? Of wilde de schildpad hen om de tuin leiden? Alleen de schildpad was niet bang omdat hij wist wat er aan de hand was.
Tak, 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 zei de kip. Moeten we ons gaan verstoppen, net als de zon? De schildpad zei, wees niet bang. Heb geduld. Uiteindelijk werd alles helemaal donker. Alle dieren omhelsden elkaar. Ze waren nog steeds hartstikke bang. De eend zei, kwaak, de zon is weg. Iemand heeft de zon gestolen. Kwaak, kwaak, kwaak. De geit zei, we zullen nooit de zon terugzien. We zullen nooit meer de zon als raadgever hebben. Het varken zei, we zullen nooit meer kunnen opdrogen in de zon na een uitgebreid modderbad. Kukkelukkoe, ik zal nooit weten hoe vroeg ik moet zingen. Het is een ramp, kukkelukkoe, zei de haan. Alleen de schildpad was kalm. Alle dieren omhelsden elkaar en staarden naar de zon die achter de maan was verdwenen. De eend liet een traan. Hij dacht aan de zon die nooit op de vijver zou schijnen. De haan zei, kukkelukkoe, zullen we zingen met z'n allen een soort regendans, maar dan op een andere manier een soort zonnelied. Ja, een zonnelied, blerde de geit. De andere dieren knikten instemmend en volgden de tonen van de haan en de kreten van de geit. Beetje bij beetje kwam de zon weer tevoorschijn, feller en feller schijnend, en de dieren begonnen zich te verheugen. Wat gebeurt er nu? Riep de haan. Kukkelukkuk, komt de zon weer terug? Ze heeft ons mooie zonnelied gehoord en besloot terug te keren. Wow. Riepen ze allemaal. De zon is terug, de zon is terug, er is weer hoop. De dieren sprongen blij op en neer van blijdschap. De schildpad zei, zie je wel, heb geduld. Neem van mij aan dat je met geduld in het leven best ver kan komen. En zo keerde elk dier weer terug naar zijn bezigheid. De geit ging weer gras eten op een veldje. Het varken ging weer baden in zijn modderpoel. De eend keerde terug naar de vijver en nam een verfrissende duik. De haan kraaide weer vrolijk en verheugde zich op het ochtendgloren. En de kip, die at haar maïskorrels weer op. Einde. Dit verhaal werd voorgelezen door Willem Voogd. Bedankt voor het luisteren naar een Abel Classic. Elke woensdag en zaterdag verschijnt er een nieuwe aflevering. Volg ons in je favoriete podcast-app, laat een review achter en mis geen enkel luisterverhaal van Abel. Tijd voor audio, tijd voor Abel.